60-70% van de voedselproductie op aarde is afhankelijk van bestuiving door insecten, waaronder onze honingbijen. Valt dat weg, ja, dan hebben we geen voedsel meer. Dan stopt het. Bijen zijn letterlijk levensnoodzakelijk. De laatste jaren is er echter sprake van massale bijensterfte, zowel op het platteland als in de stad. Meer bijenkorven plaatsen is voorlopig geen oplossing. Het voedselaanbod is niet in verhouding met het aantal bijen. Hoe meer bijen we daarbij bijzetten, hoe minder voedsel dat er aanwezig is. Dus dat is het probleem. Het zou beter zijn dat we eerst aan de oorzaak gaan werken en dat we voedsel bijgeven en dan kunnen we bijen bijzetten. Wij zijn 3 studenten productontwikkeling van de Universiteit van Antwerpen en wij hebben een oplossing bedacht voor het bijenprobleem in de stad. Samen met de steun van de stad Antwerpen en designcollectief Hybrio hebben we Beakes van A uitgewerkt. Dat is een product-dienstcombinatie die mensen zal motiveren om meer bijenvriendelijke bloemen te zetten. De product-dienstencombinatie bestaat uit een sensor in de vorm van een blad die de aanwezigheid van bijen in je tuin meet, een ontvanger voor in huis en een app. De sensor die gaat registreren hoe lang dat er bijen op je bloemen zitten of in de buurt van je bloemen zitten. En die stuurt dat door naar het internet. Op die manier kan er een hele hoop onderzoek uitgevoerd worden om Antwerpen een bijenvriendelijkere stad te maken. De sensor staat ook in verbinding met een toestel dat Bieke gedoopt werd. Het Bieke geeft live weer wanneer en hoe lang er bijen rondom je bloemen zitten. Wat dat er eigenlijk zo fijn en motiverend is aan het bieken zelf, is dat je op een hele directe manier feedback krijgt van hoe goed dat je bezig bent. Je ziet, hier zijn vandaag pakt 1200 seconden lang bijen in mijn hof geweest. Je kunt dat ook aan je kinderen laten zien en misschien op die moment begint dat bieken licht te geven. En dan kun je echt letterlijk in je hof gaan kijken, want dan zit daar effectief een bij. De app vertelt je eveneens hoeveel seconden er bijen rondom je bloemen zitten. Je vindt er bovendien informatie over de verzorging van je bloemen en kan er een interactieve kaart raadplegen. Op die kaart kan je live zien waar er in de buurt andere deelnemers zijn en bij wie er bijen actief zijn. Je kan ook zien waar er evenementen zullen plaatsvinden en laten weten dat je eraan deelneemt. Ook de dichtstbijzijnde bloemenwinkel is te vinden op de kaart. Bijen hebben veel bloemen nodig, maar ze hebben eigenlijk voornamelijk 1 bloem nodig die in een grote hoeveelheid voorkomt. Daarom gaan we Antwerpen opdelen in bloemenwijken en dan kan elke wijk 1 specifieke bloem plaatsen. En dat is ook gelinkt aan een kleine competitie, want op de app kun je zien hoeveel seconden een wijk gezamenlijk verzameld heeft. Het wijkgevoel stimuleren is een bewuste keuze van de bedenkers. Het hele concept werd trouwens ontwikkeld samen met de inwoners van Antwerpen in verschillende workshops. Wij vinden dit een heel knap initiatief. Dat is een heel aaibare toepassing van Internet of Things, waarbij je met sensoren heel veel data gaat genereren in de stad. Die kan gebruikt worden voor onderzoekers om te weten waar zijn er bijen, waar zijn er goede planten in de stad, hoe hard verspreiden die bijen en planten zich. En het kan ook heel interessant zijn omdat we dan ook weten hoe dat burgers daar eigenlijk mee omgaan. En daar kan je beleidsmatig heel hard mee beginnen werken en dingen in een bepaalde richting sturen.